Het Holland Festival begon in Amsterdam in een sfeer die veel weg had van de staat van beleg. Overal politiemannen en marechaussées. De avond tevoren was tijdens een protestdemonstratie van bouwvakkers één man en niet twee zoals hier staat overleden. Dat leidde tot nieuwe massale betogingen bij de dokwerker op het Jonas Daniel Meijerplein. Nadat de stakende bouwvakarbeiders hier hadden geluisterd naar de stakingsleider, trok men in grote groepen de stad in. Daar kwam het op verschillende punten tot botsingen met de politie, waarbij de stakers, bij wie zich honderden jongelui hadden aangesloten, het plaveis openbraken en met de stenen vernielingen aanrichten. Van de Dam trok men in de richting van het Centraal Station, waarbij onder andere parkeermeters werden uitgerukt. Vele ruiten van grote magazijnen werden vernield. Politie en marechaussee beperkten zich er voorlopig toe de mensen aan te manen door te lopen. Maar daarvoor ontmoeten ze niet altijd evenveel begrip. Bij het gebouw van de Telegraaf had de vernielzuchtige massa ongehinderd zijn gang kunnen gaan. Daar waren enige auto's in brand gestoken. Telkens opnieuw ontstonden er, vooral op de Dam, samenscholingen die even zoveel malen door de politie uiteengedreven werden. En daarbij werd niet eerst gevraagd of men misschien een toevallige voorbijganger was. Er werd zonder aanzien des persoons met harde hand opgetreden, waardoor ook onschuldigen vaak behoorlijke klappen kregen. De hele dag zag men in het centrum verkeersopstoppingen. En daar waar charges niet hielpen, werd van traangas gebruik gemaakt dat een verstikkende uitwerking had. In deze onoverzichtelijke, chaotische situatie vielen ook de eerste schoten die slachtoffers maakten. In totaal werden op deze dag meer dan 60 burgers in ziekenhuizen behandeld of opgenomen. Aan politiezijde zijn er 28 gewonden. In de vallende avond kregen de jeugdige herrieschoppers de overhand. Voor hen gold niet een protest tegen de 2% korting op het vakantiegeld. Hun ging het alleen om de chaos. Tijdens de gevechten werden talrijke arrestaties verricht. Maar dat bracht de relbuste jongelui niet op andere gedachten. Integendeel, zij gingen door met vernieling en brandstichting. Tot laat in de avond en ook nog in de eerste uren van de nacht bleef het onrustig in Amsterdam, waar de rondtrekkende meute op vele plaatsen openbare eigendommen vernielde en probeerde barricades op te werpen. Het oproer heeft Amsterdam, de hoofdstad van ons land, onberekenbare schade berokkend. En zeker niet alleen in materiële zin.